Allee, ze staan nog net in het zweet van de veld. Al die sekhechten, al die testosteron. Dat testosteron, testosteron, goeie. Ja, ik sta van Oezbekistan, hij trekt er gewoon niet af. Oh, ja. Fuck, ik pak me net de grond. Zeg, venten, zouden dat schoonvrouwken niet volle keer eens slangeren? Dat is toch waar, hè? Die zitten daar, komt er zo'n schoonvrouw voorbij en die venten zitten daar maar niet op. Dat zijn geen echte venten, hè? Dat zijn geen echte venten. Een vreemde beginnen en dan laten we het gaan. Allee Willem, allee Willem. Dit is goed genoeg, Hey iedereen, ze zijn blijkbaar frieten gaan halen, maar dat hebben we niet gehoord. We hebben het totaal gemist. Doe me hè! In Oezbekistan was het heel anders. Wij hadden moeten gedragen aan de Europese normen. Kom eens aan, Laura! 12 miljard!